Ja, graag. Ja, zo goed. Werner, zijn eerste vis ooit. Daar kom hy op. Hy het net sy vlieggie omgeruil. Hier kom hy. Yes, Ivan. Well done, man. Check. Fuck. Yay! Klein, hè? Of balletje. Maar dat is de eerste vis. Je kan hem ophouden of je kan hem terugzetten. Vat gauw een foto van hem. Je kan ons hem terugzetten als je wil. Of je kan hem houden. Je moet besluiten. Dat is pretty klein. Is een mooie rein bij. Is een mooie rein bij. Hij moet staan met die vis langsom, jongen. Ja. Oh, maar kan ik zeker kan hem één vis al Kijk, gepakt. geef mij daar in mijn zak. Wat? Zo'n koper. Ja, zo je kan ook vatten. Zo'n baie mooi vis. Hij is perfect hoor. Maar check die lijst, sien jy? Dis wat hulle dis ook hoe hulle spring en spring. Nou, sit dit uit. Hij heeft hem doodgemaakt. Nou sit dit. Nou. So. Nou, maar, nee, Hou hem vast, Jamal. Vern, kan die vis op, ou? ik kan dit niet doen. Dat is ou Werner se eerste vis. Well done you. Hy het nog eers sy eie vis tog nie. Maar wag net so 'n bietjie.